Jamie Bukila, de eerste vraag als iemand bij een nieuwe club komt, is vaak een clichévraag, maar we menen hem wel. Hoe bevalt het na één dag Sparta? Het bevalt goed. Dus ja, weer aan, ja, het is wennen. Je komt van België weer naar Nederlandse voetbal. Dus het is, ja, maar voor de rest is het weer goed. Het voelt weer goed om in Nederland te zijn. Ja, want je hebt 3 jaar bij AGOVV gezeten, daar kennen we je een beetje van. Voor de mensen die jou niet kennen, wat voor type spits ben jij? Ja, dan laat ik liever van jullie bepalen wat type spits ik ben. Dus ja, jullie mogen bepalen. Een aanspeelpunt, een afmaker, want de mensen willen goals zien bij Sparta. Kun jij die brengen? Ja, ten eerste, ik ga mijn best doen. Ik kan niet beloven dat ik in die 9 maanden zoveel ga scoren. Dat kan ik niet beloven, maar ik ga mijn best doen. En doe waar ik goed in ben. Dus dan komen de goals vanzelf. Het is in de eerste 4 wedstrijden bij Sparta wel een probleem geweest. Het aanvallende spel, het afmaken, het creëren van kansen. Heb je Sparta ook gevolgd of heb je het gehoord? Ja, ik had de laatste tijd wel gehoord ervan. Maar ja, daarvoor heb ik niet. Ja, ik wist natuurlijk niet waar ik naartoe zou gaan. Of waar ik terecht zou komen. Maar ja, ik heb de laatste tijd wel Sparta gevolgd. Omdat het meer in aanmerking kwam. Dus vandaar. Je komt op huurbasis over van Zulte Waregem. Is dit een stap terug? Is het gelijkwaardig? Hoe moeten we dat plaatsen? Nou, stap terug zou ik het nu niet kunnen zeggen. Want ik vind het niveau in Belgische voetbal, ja, ik weet niet. Ik vind hem niet iets voor mij. Ik heb liever Nederlandse voetbal. Dus ik weet niet of dat een stapje terug is of ja. Dat is niet te zeggen. Jij kon niet goed aarden in dat Belgische voetbal omdat het te veel beuken knotsen is? Of hoe moet ik het zien? Nee, dat niet. Dat niet. Ja, beuken kun je te krijgen, dat is overal en uitdelen. Maar ja, ik weet niet. Het voelde, ja, ik voelde me anders daar. Vergeleken aan in Nederlands voetbal. Maar hier heb je meer ruimte. Maar daar was het echt fysiek en alleen maar lange ballen. Maar hier moet je echt gaan voetballen, positiespel. Dus ja. Qua dat vind ik, ja, spreekt met Nederlands voetbal toch meer aan dan Belgisch voetbal. De mooie lovende woorden van William Vloed, de algemene technisch directeur van Sparta, waren Jamie Bukila is ook een jongen die perfect past binnen deze groep. Waarom pas jij perfect bij deze groep van Sparta? Waarom? Ja, dat is natuurlijk niet. Heb je dat niet aan hem gevraagd waarom? Ik wil het graag ook weten van jou. Of jij er goed bij past en waarom? Waarom, ja. Waarom ik hierbij past. Ja, het is, zo te zien, het is een jong groep. Ja, ik zou niet weten waarom William dat gezegd heeft. Maar het voelt wel goed aan om hier te zijn. Ik kan met de eerste training ook goed met die jongens opschieten. Dus het is een groep dat je, hoe kan ik dat verwoorden? Je voelt je snel thuis, zeg maar. Dus de groep, die leidt je door. Dus. Het is wel een leuke groep. Er zitten wel een aantal sfeermakers bij, geloof ik. Ben jij er daar ook eentje van? Dat kan nog altijd komen. Ik zie wel pretogen. Ja, sfeer zit daar. Ja, in een sferengroep is dat leuk om te zitten. Dus, maar ja, op dit moment ben ik niet gekomen voor de sfeer. Ik ben meer gekomen om te voetballen. Ja, natuurlijk. De sfeer hoort erbij, maar ja, dat is zeg maar bijzaak. Komt de doelstelling van Sparta overeen met jouw doelstelling? Wat wil je hier bereiken? Ja, ten eerste, ik wil ergens zijn waar ik aan spelen toekomt. Dus ik ben blij dat Sparta dat aangemeld had. En de doelstelling, ja. Sparta is natuurlijk een club dat altijd lang in de Eredivisie heeft gespeeld. Dus we moeten play-off kunnen halen. Dat is mijn doel. En het doel van Sparta denk ik ook wel. Om hoog op te komen.